Ik sta hier in het kantoor van Ubisoft Nederland en ik heb hier net in een klein, donker en bloedheet hokje voor de allereerste keer gespeeld met de DLC voor Assassin's Creed 3, namelijk de Tyranny of George Washington. One crown, one ruler. De Tyranny of George Washington. Dat klinkt eigenlijk meteen al raar. Als je Assassin's Creed 3 hebt gespeeld, dan weet je ook waarom. Want Washington was natuurlijk een bondgenoot van Connor, de held van het spel. Dus hoe kan het nou ineens dat je grote vijand is? Dat is heel raar. Nou, dat rare, dat blijft gedurende die hele DLC. Want Connor weet zelf namelijk ook niet wat er aan de hand is. Je merkt eigenlijk al in het eerste uur dat Connor nog steeds zijn geheugen heeft. Hij weet in principe wat er allemaal gebeurd is in Assassin's Creed 3. Maar de hele wereld is compleet anders. Nou, de oorzaak daarvan is de Apple of Eden. En daarvoor gaan we even terug naar Assassin's Creed 2. Fascinating. Absolutely fascinating. What is it, Leonardo? What does it do? I could no more explain this than explain to you why the Earth goes around the sun. You mean the sun around the Earth? It's fabricated with materials that shouldn't exist. And yet, this is clearly a very ancient artifact. Misschien weet je het nog wel, in Assassin's Creed 2 had je steeds die puzzels. Dan moest je met een soort van zoekvlak op zoek naar de Apple of Eden die dan verstopt was ergens in een foto. Nou, daar had je dus ook een foto van George Washington in die de Apple dan in zijn zak of in zijn binnenzak had zitten. Daar is met geen woord over gerept in Assassin's Creed 3, maar dat betekent natuurlijk niet dat die foto niet bestond. Dus dit is eigenlijk het verhaal van wat er zou zijn gebeurd als George Washington de Apple in zijn bezit had. Nou ja, de Apple geeft veel macht en macht zorgt voor corruptie. Dat is eigenlijk een beetje het credo van deze hele DLC. George Washington krijgt macht, hij wordt corrupt en hij wordt eigenlijk de allergrootste tiran die de wereld ooit gezien heeft. What if the story of America was not the one you knew? Door de Apple of Eden beleven Connor en Washington eigenlijk een alternatieve geschiedenis. Zo kun je het eigenlijk een beetje zien. En die geschiedenis die krijg je op je bord in 3 delen. Nou, vandaag hebben wij hier Infamy gespeeld. Dat is het eerste deel. Die komt op 19 februari uit. En later zul je nog The Betrayal en Retribution kunnen spelen. Nou, wat het leuke is dat niet alleen het verhaal wordt aangepast, maar ook de gameplay wordt door de DLC beïnvloed. En in het allereerste deel krijg je een bepaalde power. Dat is dan de Wolf Power. Nou, later krijg je nog de Eagle en de Bear Power. Maar die Wolf Power, die vond ik persoonlijk heel spectaculair. De Wolf Power werkt in deze game eigenlijk een beetje als de vervanger van wat je hebt als assassin. Want in deze alternatieve geschiedenis is Connor geen assassin meer. Hij is gewoon een indiaan die het opneemt tegen Washington. En die Wolf Power is aan de ene kant de vervanger voor Eagle Vision. Je krijgt een soort van jaag-interface waarbij je ook nog eens cloaked bent. Dus je bent kort onzichtbaar. En daarnaast kun je ook nog je Wolf Pack oproepen. Met 1 druk op de knop komen er de 3 wolven tevoorschijn. En dat werkt eigenlijk een beetje hetzelfde als met vroeger de Brotherhood, je assassins die je kon oproepen. En die dan je vijanden begonnen aan te vallen. De DLC zorgt dus voor een nieuw stukje verhaal en wat nieuwe gameplay dingen. Nou, op audiovisueel gebied hoef je geen veranderingen te verwachten. Het ziet er in principe gewoon hetzelfde uit als de game. Daar zijn geen uren aan polish aan vooraf gegaan of zo. Ziet er goed uit, ziet er niet oogverblindend mooi uit. Wat ik interessanter vind is dat die nieuwe gameplay dingen de manier van spelen wel echt aanpassen. Het voelt wat vrijer, af en toe ook wat gekker aan. Begrijp me goed, het is leuk om te spelen, maar het is nog minder Assassin's Creed dan wat Assassin's Creed 3 eigenlijk al was. En juist dat is een heel vaak gehoord kritiekpunt in de community. Heel veel mensen vinden Assassin's Creed op zich best een coole game om te spelen. Maar het is niet meer een Assassin's Creed game zoals een Assassin's Creed game vroeger was. Nou, dat gaat natuurlijk met deze DLC dan niet veranderen. Het wordt er eigenlijk alleen maar gekker op, maar wel op een leuke manier.
Wat ik net zei over de gameplay, dat het dus niet meer zo aanvoelt als een Assassin's Creed game, dat kun je eigenlijk ook zeggen over het verhaal. Want de verhalen van Assassin's Creed waren altijd min of meer gebaseerd op de werkelijkheid en dat is nu totaal niet meer zo. Nou, hoe dat precies zit, dat hebben we gevraagd aan Hugo Giard van Ubisoft. Maar niet voordat we hem eerst vroegen hoe het nou toch kon dat het einde van Assassin's Creed 3 zo afgeraffeld aanvoelde. Surrender, and I will spare you. Brave words from a man about to die. Of course, we're here today for the Tyranny of King Washington. But before we talk about that, I would like to go back first to Assassin's Creed 3, because there's still a lot of questions that a lot of people have. And I think within the community, the most heard thing was the story started out like very good, very strong, some beautiful plot twists. And then towards the end, it kind of felt a bit rushed. Like there were several key moments in the story happening within literally 30 minutes, like, you know, the fight with Lee, Hatham, everything. What would you say to that? I say the team worked really hard to create something that would take the player on an emotional journey, and that end sequence, those moments that come in quick succession, I think pulled off what they were trying to do. And what was that exactly? Well, they're just trying to, you know, close that entire loop, that story loop, and you know, bring forth those types of you know, highs that we're looking for in this game. Well, moving on to the DLC then, because that's more your part. Absolutely. This is what we call a non-canon story, right? No, it's not. There is, it does fit into the canon at some point. There, you'll see at the beginning and at the very end, you'll understand exactly how our story wraps into the canon and how this alternate reality has come to be. All right, that sounds very strange because, I mean, we've obviously just played like the first hour or 1.5 hours. And yeah, it's like, what's going on? So why is everybody living in a completely different world than our hero, who is now not called Connor anymore? Well, he carries his original Native American name, but the entire alternate reality happens through the apple. It's this object, this first civilization object that creates the alternate reality that our characters are thrust into. So that's why at the beginning of the first episode, you realize you're actually Connor inside of Hadonhagedon's skin, and he's trying to understand what's going on. So in the first part, clearly King Washington now has some, well, unimaginable power. Yeah. As I understand it, our hero, because I cannot pronounce his name, our hero will have some powers of its own. Can you explain something about that? Sure. Each episode unlocks a different power. Each power fundamentally changes one of the gameplay pillars of Assassin's Creed. So we have a power that changes stealth. The wolf power, it allows you to become invisible. We have a power that changes navigation. We have one that lets you move rapidly through the environment. And we have one that changes combat, where you become a destructive force. How does Connor get to have these powers? Well, inside the context of our alternate reality, Hadonhagedon goes on what we call a spiritual journey. And in this journey, the animals with which he's much closer pose a challenge to him. And if he's able to answer to this challenge, they'll imbue him with their power. I ran into something strange called a lucid memory. Can you explain what that is? I can explain it. It's that connection between the alternate reality and the real reality. These lucid memories are part of Hadonhagedon and Connor's consciousness.